Een paleis. Een paleis, Reinoud, dat is eigenlijk ook... Nee, het een beetje gek doen en dan niet opruimen, Richard. Kan dat? Kijk eens naar mij. Richard, eerst opruimen, jongens. Simon en Merlijn. Heel veel. Het wordt prachtig. Een heel Een kasteel, een paleis. Een paleis of een kasteel, is dat hetzelfde, Richard? Een paleis of een kasteel? Weet je het niet? Ik ga rondom kijken. Ja, hebben jullie het plan gevolgd? Of hebben jullie zelf iets gemaakt? Het is prachtig, jongens. En die toren, zo hoog. Het paleis. En van wie is dat paleis? Van wie? Van Megamendi? Ja. Ik dacht dat die bij opa Fonkel woonde. In een huis, in een snoepwinkel. Die woont hier in een paleis? Ja, maar Mieke kan zich veranderen in Megamendi. Ja, dat is een beetje gek. Maar Richard, als jij moet opruimen, wil jij bij je Sylvie, kan dat? Oh. Ja, kijk, nu wordt hij weer gek. Ja, gekke jongens, die moeten opruimen, die worden gek. Die worden nog gekker. En dan zeggen ze...